wat ik het leukste vond aan dit hele Limburg Stemt Af traject is... het samenwerken met een team. Het mooiste moment, vond ik, was toen... de AI klaar was, dat die werkte. Als ik het opnieuw zou moeten doen, zou ik... Beter communiceren, dat zeker. Ja, ons project houdt in dat we een vuilnisbak maken met een camera en onze Raspberry Pi, waar een artificiële intelligentie bestaat. Voor ons afval automatisch laten sorteren, dat hij dat eerst herkent en dan normaal gezien met een systeem ervoor zorgt dat het gesorteerd wordt in de juiste vuilnisbak. Veel mensen die sorteren niet, waardoor alles in de verkeerde bakken belandt. En dat is minder goed voor het milieu. Eerst hebben we samengewerkt met Hout op onze school. En daarna hebben we ook met Opixa, een externe partner, gewerkt. Zij hebben ons geholpen met de AI. We hebben daar een camera zoals je kan zien. Nu, dit is onze doos, onze vuilnisbak, waar alle afval in komt. Nu, die camera wat je ziet is puur voor de foto's te maken van onze dataset. Waar je dan iets kunt inleggen. Je maakt een foto, GFT, REST, PNG. En labelt je dat zelf in een bepaalde map. En dan ons doel was om dan onze AI op dezelfde ding te zetten, machineke. En dan gaan wij dezelfde camera gebruiken, ook een video of zo live. En dan kan hij zelf voorspellen wat dat is, PNG, GFT of REST. Ik heb de website helpen bouwen en ik heb geholpen met de datasets van de prullenbak. HTML-code schrijven, JavaScript en ook nog style en zo. Het moeilijkste was dat alles goed eruit zag en dat er geen fouten of zo in zaten. Met leerlingen samenwerken is leuk omdat... je dan eigenlijk werkt aan de toekomst. STEM is gewoon de max omdat... er heel veel mee mogelijk is en het leven daardoor beter wordt. Wij hebben een project gemaakt waarin het basispakket voor het deep learning model dat nodig is om te kunnen die onderscheiden maken, dat die eigenlijk voorzien is. En voor de rest hebben wij ook verschillende keren een Teams-call gehad om ook een beetje te kijken zowel naar het mechanisch design als het informatica gedeelte, hoe dat loopt en om dan tips te geven om het een beetje beter te maken. De moeilijkheid is dat uiteindelijk alles kan afval zijn. Dus je weet niet wat erin geplaatst is. Dus op voorhand zeggen we gaan alles afgaan van mogelijkheden is niet haalbaar. Dus dat is zowel mechanisch als voor de informatica kant een uitdaging. Ik heb toch wel geleerd dat ik beter moet communiceren als team. Ja, elkaar bijhouden wat je aan het doen was. Zo, Christian en Thomas was dan met de AI bezig. Niks van gehoord. Ik was met de hardware, volgens mij ook niks van verteld. Ja, we hielden alles zo'n beetje meer voor onszelf. Dus we waren echt gewoon bezig met ons eigen ding. Maar ja, het andere is niet wat iemand deed. Zo.